Nou, het is vandaag een belangrijke dag omdat we gaan oefenen. En de komende dagen zijn we dus bezig om het hele proces waarmee we zaterdag starten om te gaan oefenen hoe dat precies verloopt. Tientallen politiemeesters maakt je haar op voor sneeuwen. Dan begint het aannemen van DNA in zo'n sporthallen en dwarpshuizen in 12 dorpen om van Kleers te hinderen. Mag heel even gaan staan? Jongen. Kom op maar even. Sneeuwen werden er 160 politiemeesters inzet. Die oefenen juist in de sportzaal van het politiebureau in Drachten, want ze moeten weten wat ze dwaan moeten. Er moeten dwarsjes fout worden, er moeten bepaalde stickers op plakt worden. Nou, dat ververgt een bepaalde vaardigheid, nauwkeurigheid en dat willen we intrainen zodat de collega's het goed dwang kennen bij de afnamedagen. Wat mij opvoel is dat er fjouwe wattenstaafjes gebruikt worden. Mat dat? Ja, dat is op verzoek van het NRW. Er zijn bepaalde wettelijke eisen. Een aantal gebruikt, maar er wordt ook een aantal als soort controle achter de hand houden. En op enig moment worden ze dan vernietigen. 8080 man gaan uitnodiging gekregen om DNA uit te stingen. Die moeten haar een paspoort of rijbewijs meenemen, want zo kan de politie zien welk DNA bij waar jet. Het kan zijn dat iemand straks zonder identificatiebewijs hier gaat verschijnen. Die krijgen een afzonderlijke behandeling, want daar wordt gebruik gemaakt van een formulier, vingerafdruk erop en handmatig het formulier invullen. Als het elke een die in 1999 in een striel van 4 kilometer om van Kleers te wennen, had intussen de uitnodiging kregen. Ook de asielziekers van het AZC van Kolm doet iets. Het merendeel van de mensen hebben bereiken kennen. Er is een gedeelte waarvan we het bereiken kennen omdat hij in het boeteland werkt. We wennen het, maar we zoeken nog of we die mensen toch nog bereiken kennen. Helemaal reacties kregen van mensen van het AZC? Vanmorgen kregen we nog een reactie van iemand die wennen destijds in Algerije. En die zie het hier. Die wennen je nou in Nederland, die slecht ziet. En die wil graag op een maatwerk leveren om dus bij hem ter plaatse aan te nemen. Dus daar krijgen we inderdaad reacties van, ja. Van komende sneeuw binnen er 2400 van de 8000 man uitnodigen. De rest wordt in de 2 weken daarna verwachten.